We staan hier in afwachting van Stadschutterie Sint-Leendert. 25 jaar geleden zijn ze opgericht als schutterie voor één dag. Maar wie in het leven alles wel eens aangesloten is, dat de hoops of verwachts of vermoeds, bestaan ze vandaag 25 jaar en dat wordt gevierd. Bestoors Willens, die zelf hier als Limburgse jong goed op de hoogte is van het reilen en zeilen binnen de schutterie. In zijn jonge jaren is er zelf ook lid geweest van de schutterie. Die weet precies wat een schutterie die feestviert toekomt. En die zal hun dadelijk hier in de kerk ontvangen. Natuurlijk hoort er bij een schutterfeest ook een optocht, waar ze met 16 collega-schutterieën door het dorp trekken. En daarna wordt nog op de bulkjes geschoten. En daarna, dat zal iedereen weten, zal nog menig veetje gelegd werden. Ja, goed. Ik denk dat hier de jongste schutterie zit van in de hele omgeving. 24 jaar bestaat pas. En eigenlijk 26 jaar geleden is dat idee ontstaan. Wie deze hele gemeenschap voorbereid vorig jaar, wat waren de drijfveren om verder te gaan in het Urbanse als schutterie en de gemeente door de Nederland op te heffen. Dames en heren, shuttersvriend, Roeders moet Steen, moet Nattenhoven, moet IJs, wil ik even met naam noemen, daar was het allemaal een beetje begoos. We zijn inderdaad de jongste shutterie. Ik dacht ook dat we een hele jonge pastoor rijden, maar als ik hem zwart op veen zie. Hij lacht er maar eens met, maar het komt allemaal goed uit, wat ik gezegd. Geeft dat wij, gesteund door zijn voorspraak met vreugde in het hart, voortgang maken op de weg van de in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen.
Ja, maar dan was het... Ja, nee. Kom maar kraken. Je moet zeggen het zuiden.